Wat gebeurt er nu ook nog een keertje? Bonaire loopt vol. We groeien gigantisch. We hebben al 22.000 inwoners. Veel mensen weten helemaal niets van deze wetgeving af. Want een lokaal die naast deze nieuwe Nederlanders woont, bij wijze van spreken, die laat zijn hond al jaren los, want er waren nooit problemen. En nu doen andere mensen dat ook. Ja, nu komen er wel problemen, want vroeger was er 1 hondje in een straat en nu zijn er wel 10 in een straat. Ja, dan krijg je problemen. En het meeste wat mij irriteert is dat de honden, die zijn de dupe, terwijl de baasjes de fout zijn. Ik bedoel, een hond heeft een natuurlijk gedrag. Als een hond zijn terrein wil verdedigen of uit het muurtje springt, is het de fout van de eigenaar omdat het muurtje te laag is. Of omdat de hond geen opleiding heeft gekregen. Maar als de hond er overheen springt en er komt een scootertje of een fiets voorbij, die we vroeger ook niet hadden, dan gaat de hond er achteraan. En wat gaan de meeste mensen doen uit reactie? Die gaan terugschoppen naar de hond, waardoor de hond denkt, hé, ik word geslagen, en die bijt. En dan noemt men dat een agressieve hond. En de politie die beoordeelt honden heel vaak als agressief. En de woordvoerder van de politie, mevrouw Hansen, die zegt dat de politie ook opgeleid wordt om te gaan met agressieve honden. Ik kan vertellen dat het complete kolder is. Dat is niet zo. Ik heb genoeg bewijzen van honden die doodgeschoten zijn, die zelfs lagen te slapen, omdat vriendjes van politieagenten vonden dat die hond lastig was. Wat voor opleiding is dat dan? Schiet slapende honden dood, dan zijn we er vanaf. Als ik een campagne zou mogen opstarten, dan draait die over een paar dagen. Want ik weet waar de schoen wringt, om het op zijn Nederlands te zeggen. Het is niet zo moeilijk, maar ze willen alles er in één keer bij betrekken. Ook het dierenwelzijn, dat is logisch. Ook dat is niet direct zo moeilijk. De hele wetgeving omtrent het dierenwelzijn is wat ingewikkelder. Maar een hond heeft een droge plaats nodig, een schaduwplek, eten en drinken en vochtvrij dat hij kan liggen. Dat zijn standaard dingen die iedereen wel beseft. En dat kan je makkelijk in deze campagne meenemen. De achterliggende wetgeving, dat is misschien wat anders. Maar dat kan achter gesloten deuren kan dat verder behandeld worden. Dat hoeft niet iedereen direct te weten. De eerste levensbehoefte voor een hond, dat is belangrijk. En ook dat de honden binnen het eigen terrein worden gehouden. Want nogmaals, er worden honden doodgeschoten die eigenlijk onschuldig zijn. De honden in Lagon zijn allemaal afgemaakt omdat de politie geen verstand heeft. Ik ben een herderfan ook nog. Er is een herdertje afgemaakt wat net 2 pupjes had gekregen. Die moesten ze inslapen. De arts zelf had gezegd, die hond is niet agressief. Nee, moest ingeslapen worden, want het was in opdracht van de gezaghebber. Nu bevreemdt het mij ook nog respect voor de gezaghebber, maar de gezaghebber heeft geen opleiding om te beoordelen of een hond agressief is of niet. De politie die komt een hond tegen, die noemt als een hond zogenaamd naar je toe komt, hij is agressief, terwijl de hond nog niets hoeft te doen, belt de gezaghebber, wat helemaal niet waar is. Ze schieten eerst de hond dood en dan wordt de gezaghebber geïnformeerd van het was een agressieve hond. Het is de omgekeerde wereld hier op Bonaire. Ja, en dus nu gaan we weer een werkgroep oprichten. De werkgroep heeft als mascotte het hondje Woefie. En daar hebben dus knappe koppen daar meer dan 3 weken over na moeten denken hoe de mascotte mag heten. Dus ja, ik zeg Woefie.